Ja. Dan krijg ik een gevoel erbij dat als je 29 weken of 30 weken zwanger bent, dat je dan op jezelf bent. Ja. Kun je dan niet meer terecht bij Thebe, in feite? Nee, ja, niet bij Thebe. Bij Thebe kun je het wel, maar niet bij voorzorg. Ja. Dus dan ga ik ervan uit, als het niet bij voorzorg kan, dat het daarna wel nog een ander traject is wat deze jonge aanstaande moeders kunnen doorlopen. Ja, niet zo'n traject als voorzorg. Prenatale zorg is heel erg in ontwikkeling. Dus ja, er wordt op allerlei manieren heel erg gedacht van hoe vangen we deze andere groep op. Dus er zit geen aansluiting nee, op. Er is wel een stukje voor de 28 weken. Ja. Er is ook na de bevalling. Ja. Maar dat stukje wat ook vrij belangrijk is, want ook het net, uit mijn eigen ervaring zeg ik net de laatste weken zijn vrij zwaar. Even los van het feit dat je moet wennen aan het feit dat je zwanger bent op zo'n jonge leeftijd en dat alles in de honderd loopt. Ja, maar de criteria is allemaal voor de 28e week zit een doelstelling achter en dit is een relatieopbouw met de moeder die je bijna niet meer kan bewerkstelligen na de periode. Omdat de moeders zo erg bezig zijn met andere dingen dat je een stukje niet meer kunt hebben. En de relatieopbouw is met voorzorg gewoon een heel belangrijk criterium. En dat is gewoon een stukje waar gewoon over een stuk van voorzorg is. En waar ook mensen niet meer op toegelaten worden. Dat is gewoon hartstikke jammer. Mag ik, want het bestaat nog niet zo lang, hè? Nee. Dus het is eigenlijk in ontwikkeling, het is een pilot, maar in de pilot is er dus gekozen om tot 28 weken te gaan. Ja. En dan denk ik van, het is wel jammer dat jullie niet een flexibele methodiek hebben gekozen, waarbij je inderdaad een groep hebt tot 28 weken, want wat we nu gaan krijgen uit die pilot, kan ik dus al raden, van er is een gat, dus dat moet nu aangepakt worden. Dus dan krijg je nog een pilot daar, oftewel je het eigenlijk bij het begin al weet. Ik vind het een goed initiatief voor en ik heb het even gelezen, jullie posten, en ik las het dat jullie in Rotterdam meedoen. Ja. Aan een pilot waarschijnlijk in Noord, is dat? Heel Rotterdam. Heel Rotterdam doen jullie mee. Dus ik steun dat. Hè. Mijn collega heeft er ook heel hard voor geknokken eigenlijk dat de voorzorg dat er veel beter in wordt geïnvesteerd. Maar ja, ik denk kan je dat niet tegelijk nu al aankaarten van... Ja, dat zal alles te maken met onderzoek dat ernaast loopt. Want dan krijg je ook twee verschillende invalshoeken en de meeste, zeg maar, alle mensen van 28 weken zitten ook in een interventie, maar ook in een controlegroep. Doordat het onderzoek ernaast loopt, is het allemaal zo streng. Dus waarschijnlijk als het afgelopen is, zullen er ook dingen in veranderen. Maar als er een onderzoek naast loopt, zijn de criteria zijn gewoon verschrikkelijk strak. En daar heeft alles mee te maken. Ja. Plus het stukje relatieopbouw is ook een heel belangrijk item voor voorzorg. Ja, maar dan zou dan eventueel eruit voort moeten vloeien nadat dat onderzoek is afgerond, nadat die pilots zijn gedraaid, dat er dan het hiaat wat er nu eigenlijk ontstaat, dat daarop voortgeborduurd kan worden natuurlijk. Want de doelgroep is het tienermoederschap op zich van 0 tot 40 bij wijze van spreken en niet van 0 tot 28 weken natuurlijk. Dus je zou dat stukje niet willen missen. Maar goed, daarmee moeten we gewoon even leven. En dus het hiaat komen we natuurlijk ook tegen. En dus ook het hiaat prenatale zorg waar gewoon heel erg in ontwikkeling is. Waar gewoon heel erg goed naar gekeken wordt. En daar zijn wij als voorzorgverpleegkundigen ook heel erg blij mee. Dat wij natuurlijk in dit criteria heel erg vastzitten. Roeien met de riem die er zijn, zegt